Johannes hoofdstuk 11. Johannes, of het evangelie van Johannes. Johannes hoofdstuk 11. We zullen beginnen in vers nummer 1. Laten we gaan bidden. Vader, wij danken u in de naam van Jezus voor uw woord. Dat uw woord nooit weder terug zal keren, voordat hij zijn doel heeft bereikt. Zegen uw woord, gebruik mij als een instrument der gerechtigheid voor uw naams wil. Vragen dit alles in de naam van Jezus. En al Gods kinderen zeggen, amen, amen, amen. Johannes hoofdstuk 11, vers nummer 1. Er was iemand ziek, Lazarus van Betanië, het dorp van Maria en haar zuster Martha. Maria was het die de Heere gezalfd had met mirre en zijn voeten met haar haren had afgedroogd. En de Bijbel zegt dan, en haar broeder Lazarus was ziek. Laat even daar stoppen. We zien hier dat Lazarus ziek was. En de Bijbel geeft ons een inleiding over Maria en Martha. En de Bijbel zegt ons, Maria was degene die Jezus heeft gezalfd met mirre en zijn voeten met haar tranen had afgedroogd. Ik wil u laten zien, niet omdat u vader of moeder de Heere dient, betekent het dat niets kan gebeuren met misschien je naaste of iemand die je lief hebt. We zien hier in het woord van God, desondanks dat Maria de Heere Jezus heeft gezalfd, desondanks de Heere de eer en de prijs heeft gegeven, toch zien wij dat Lazarus ziek was. Niet omdat God Lazarus ziek wilde maken. Nee, God is niet uit om mensen te verpesten. Nee, gelovigen. God is uit om zijn kracht te laten bewijzen. Om u te laten zien dat hij machtig is. Om alles waarin je vastzit, om je eruit te halen. Wat zien wij hier? En de Bijbel zegt ons, en haar broeder Lazarus was ziek. Ze hebben een broer, zijn naam is Lazarus en hij was ziek. En ik hou hoe Maria en Martha deze probleem heeft aangepakt. Ze hebben het op een heel professionele manier aangepakt. En de Bijbel zegt dus in vers nummer 3, en de zuster dan zouden hem bericht, Heere, zie, die gij lief hebt, is ziek. Niet omdat je de Heere dient, dat denk je, alles zal picobello zijn. Sommige pastors en sommige gemeenteleden, ze houden de gemeenteleden een valse voorwendsel voor. Wanneer je de Heere dient, dan zal er geen problemen op je weg komen. En sommige mensen willen geen problemen hebben. En wat gebeurt er? Dan gaan ze de Heere Jezus dienen. En wanneer er problemen zijn, dan haken ze snel af. Omdat dat is niet wat ze hadden verwacht van degene die dat heeft verteld. En dan zien wij dat vele mensen de Heere niet willen dienen. Omdat ze dus zeggen, hoe ik de Heere dien, krijg ik meer problemen. Toen ik de Heere niet ging dienen, dan had ik geen enkel probleem of problemen. En zo zien wij dat Lazarus, Jezus hield van hem. En de Bijbel zegt ons, en de zusters zonden hem een bericht dat Jezus moest komen. En kijk wat Jezus heeft gedaan. En toen Jezus het hoorde, zeide hij,
Deze ziekte is niet ten dode, maar ter ere Gods, opdat de Zoon van God erdoor verheerlijkt wordt. Laten we teruggaan naar vers nummer 3. En de Bijbel zegt dat, en dan zonden zij hem bericht, Heere, zie die gij lief hebt, is ziek. Als je, weet je, dat is goed om mensen hulp te zoeken. Om de Heere aan te roepen voor je. Maar het gaat altijd effectief zijn als je de Heere zelf aanroept. Nou, u moet me niet verkeerd begrijpen. Soms, in plaats dat we naar de Heere rechtstreeks gaan, wat doen wij meestal? Wij gaan eerst naar mensen en we zoeken mensen op om voor ons te bidden. En dat is niet verkeerd. Maar u moet weten, mensen zullen niet altijd vurig zijn in hun gebed voor u. Soms gaan mensen zeggen, man, ik bid alleen dat ze van me afkomt. Maar als je echt de Heere hand wilt zien in je leven. En als je schade wilt beperken in je leven. Is het altijd goed dat je de Heere zelf opzoekt. En dat je vurig de Heere Jezus aanpleit of aanroept om je te helpen. En wij zien hier dat de zusters, weet je, door de problemen heen, hebben ze het over het hoofd gezien. En ze hebben iemand gezegd, ik ga, roep Jezus voor mij, om mij te komen helpen. Maar dat zegt de Bijbel, Jezus is niet gekomen om u te laten zien. Waren zij zelf geweest, hadden ze misschien een betere impact dan die persoon die ze hebben gestuurd. Want degene die is gekomen, heeft het boodschap gebracht, maar hij of zij heeft het gewoon zo gebracht. Maar waren zij zelf daar, dan zouden ze waarschijnlijk huilen, zouden zij schreeuwen, zouden ze Jezus bewegen om zijn aandacht te krijgen. Dus zien wij in de Bijbel dat als je iets wil bereiken met de Heer, gaat u één en één, man to man, met hem moeten dealen. Maar sommige mensen willen dat niet hebben. Oh, ze gaan zeggen, of ze zeggen meestal wel, diegene heeft voor mij gebeden. Die pastor heeft voor mij gebeden. Maar er gebeurt niks. En ook niets in hun situatie. En daarom zegt de Bijbel ons. En toen Jezus het hoorde, zeide hij. Deze ziekte is niet ten dode, maar ter ere Gods. Opdat de Zoon van God erdoor verheerlijkt wordt. En de Bijbel zegt, en Jezus nu had Martha en haar zuster en Lazarus lief. Zie je? En toen hij dat hoorde, dat hij ziek was, bleef hij daarop nog 2 dagen ter plaatse waar hij was. En daarna echter zeide hij tot zijn discipelen, laten wij weer naar Judea gaan. Zie je? En de discipelen zeiden tot hem, Rabbi, onlangs trachten de Joden u te stenigen. En gaat u gij weder daarheen? En Jezus antwoordde, gaan er geen 12 uren in een dag? Als iemand overdag loopt, stoot hij zich niet, omdat hij het licht van deze wereld kan zien. Maar wanneer iemand bij nacht loopt, stoot hij zich, omdat het licht niet in hem is. Zo sprak hij. En daarna zeide hij tot hem, Lazarus, onze vriend is ingeslapen, maar ik ga daarheen om hem uit de slaap te wekken. We zien hier dat God nooit laat is in het beantwoorden van onze gebeden. Soms willen wij dat God direct wonderen moet doen. God geeft me een vrouw. Ik wil een vrouw hebben. En soms wacht je 1 jaar, 2 jaar, dan word je gedemotiveerd. En dan doen heel veel mannen de stomste dingen met hun leven. Of soms bidt een vrouw voor een man. God geeft me, zegen mij met een liefdevolle man. Een goed persoon. En soms wacht ze 1, 2, 3 jaar. En die man komt niet op dagen. Dan wordt ze gedemotiveerd of raakt ze gedemotiveerd. En ze wil, dat doet ze soms, of omdat ze denkt, mijn tijd gaat eraan. Ik moet trouwen, ik moet iemand hebben. En doet ze gekke dingen met haar leven. Maar wij zien hier dat God nooit laat is
bij het beantwoorden van gebeden. Het maakt niet uit als je voor iemand ging bidden, dat de Heer hem of haar moest genezen. En God, die persoon is doodgegaan of die persoon is komen te sterven. Betekent nog niet dat de Heer uw gebeden niet zal verhoren. Wij zien hier in deze verhaal, na een aantal dagen is Jezus gegaan om Lazarus weer tot leven te roepen. En daarom geloven wij als christenen dat de Heer nooit laat is. Daarom soms slingeren wij dingen naar de Heer toe. Maar Heer, u bent niet rechtvaardig genoeg. Heer, u bent niet goed genoeg. Heer, u heeft dit gedaan. Heer, u heeft dat gedaan. Wij slingeren alles naar de Heer toe. Maar wij moeten weten dat God een goede God is. En hij is machtig, hij is krachtig. Zijn genade en zijn goede tierenheid is tot in eeuwigheid. En daarom zien wij hier, Jezus, desondanks kwam hij om Lazarus te doen herleven. Laten we verder lezen. En de Bijbel zegt ons, in vers nummer 12, en de discipelen zeiden dan tot de Heer, Heer, als hij slaapt, zal hij herstellen. Zie je, soms, en dat is het probleem van de gemeente van vandaag. Soms kunnen we het woord van God niet begrijpen. En daarom maken we soms verkeerde beslissingen in ons leven. De discipelen liepen met Jezus. Voor een aantal jaren al, 2 tot 3 jaar. En toch zien wij hier dat ze zo'n vraag of zoiets gingen zeggen aan Jezus. Ze konden dingen niet begrijpen. En daarom zien wij de dag van vandaag, doordat wij het woord van God niet kunnen begrijpen en vertalen, goed kunnen vertalen, maakt de vijanden altijd misbruik van die situatie. En daarom zien wij dat iemand van een ander geloof een christen makkelijk kan meenemen, omdat hij of zij het woord niet goed begrijpt. En de duivel komt en hij steelt het woord uit zijn hart. En die persoon is niet meer vruchtbaar voor de Heer. En de discipelen zeiden dan tot hem, Heer, als hij slaapt, zal hij herstellen. Maar de Bijbel zegt ons in vers 13, toch Jezus had het bedoeld van zijn dood. Zie je, Jezus vergelijkt dood met slapen. Zie je, voor christenen is het woord dood slapen. Hij is gaan slapen in de Heer. En wij zien hier dat Jezus heeft gezegd, het gaat over zijn dood. Zij echter meenden dat hij het van de rust, van de slaap bedoelde. Zie je, soms begrijpen we het woord verkeerd. En wanneer we het woord verkeerd begrijpen, zullen we het ook verkeerd toepassen in ons leven. En toen zeide Jezus in vers 14, ronduit tot hen, Lazarus is gestorven. Zie je? Ze konden het niet begrijpen. Sommige mensen kan je niet altijd in voorbeelden praten. Soms moet je ze 100% direct zeggen, ik heb het niet hierover. Dit is waarover ik het heb. Laten we verder lezen. In vers nummer 15. En het verblijdt mij om u dat ik daar niet geweest ben. Opdat gij tot geloof komt, maar laten wij tot hem gaan. En Thomas dan, genaamd Didymus, zeide tot zijn medediscipelen, laten wij ook gaan om met hem te sterven. Zie je, desondanks dat Jezus ze heeft verteld dat het gaat over de dood, toch geloofden zij, weet je, toch hadden ze zoveel twijfel. Toch konden ze het niet begrijpen. Kijk in vers nummer 17. Toen Jezus dan aankwam, bevond hij dat hij reeds 4 dagen in het graf lag. Jezus kwam na 4 dagen. En Jezus heeft gevraagd, waar is hij? En ze hebben gezegd, hij is al lang begraven. Weet je, je moet één ding onthouden. Traditie zegt men, of in tradities van vele mensen, vele geloven wanneer iemand dood is, dat
die persoon niet direct, dat is traditie van andere geloven, dat mensen niet direct naar God gaan. Hun ziel, hij wandelt misschien 2 tot 3 dagen nog op aarde. Dat is niet wat wij geloven, maar dat is wat traditie, mensen met andere geloven. En ze zeggen, weet je, die persoon, zijn geest is nog steeds daar. Maar zien wij dat Jezus pas na 4 dagen is gekomen om je te laten zien dat wanneer hij Lazarus zal doen herleven, dat niemand kan zeggen, wel, hij heeft het binnen 3 dagen gedaan. Dus je moet dat altijd onthouden. En wij zien hier dat Jezus kwam na 4 dagen. En Betanië nu was dicht bij Jeruzalem gelegen, op een afstand van ongeveer 15 stadien. Velen uit de Joden waren tot Martha en Maria gekomen om haar te troosten over haar broeder. Toen nu Martha hoorde dat Jezus kwam, ging zij hem tegemoet. Doch Maria bleef in huis zitten. En kijk hier. Martha dan zeide tot Jezus, Heere, indien gij hier geweest was, zie je, dat is waar wij zijn. Heere, als u hier was, want zou mijn broeder niet gestorven zijn, zie je. Soms zeggen wij, Heere, als u hier was op dit moment, dan zou niets gebeuren met mij. Heere, als u hier was op dit moment, dan zou alles goed gaan. Heere, als u hier was op het moment, dan zou ik nooit deze job verliezen. Of ik zou nooit deze aanrijding maken. Wij willen altijd iets toeslingeren naar God. En kijk hier. Martha dan zeide tot Jezus in vers nummer 21. Heere, indien gij hier geweest waart, zou mijn broeder niet gestorven zijn. Ook nu weet ik dat God u geven zal, al wat gij van God begeert. Maar kijk hier. Jezus zeide tot haar, uw broeder zal opstaan. Kijk wat ze heeft gezegd. Martha zeide tot hem, ik weet dat hij zal opstaan bij de opstanding des jongsten dagen. Zie je, in vers nummer 22 zegt zij tegen Jezus, ik weet alles dat jij God vraagt, de Heer zal het aan u geven. Maar na 2 versen, of na een vers, zien wij, Jezus zegt, oké, je broeder of je broer zal weder opstaan. Maar wat zien wij hier gebeuren? De Bijbel zegt ons, Martha zei tot hem, ik weet dat hij zal opstaan bij de opstanding der jongsten dagen. Vele mensen geloven niet in een opstanding. De Joden, en je had 2 groepen mensen, de Sadduceeën, de schriftgeleerden en de Farizeeën. En er was altijd een probleem. Sommigen geloven niet in een herleving. Maar hier zien wij dat Martha, ongeacht wat u erover denkt, zij geloofde in een opstanding. Maar niet voor nu, maar in de toekomst. En degenen die niet in een opstanding geloven, hebben het verkeerd mis. Kijk hier in vers nummer 25. En Jezus zeide tot haar, ik ben de opstanding en het leven. Wie in mij gelooft zal leven, ook al is hij gestorven. Zie je? Daarom is het waard om Jezus te dienen en hem te hebben in je leven. Want Jezus zeide tot haar, ik ben de opstanding en het leven. Wie in mij gelooft, zegt Jezus, zal leven. U zal nooit doodgaan. En daarom geloven wij als christenen, als baptisten, eenmaal gered, altijd gered. En de Bijbel zegt dan, en hij zal leven. Hij zal nooit doodgaan. En daar praat ik over geestelijk en ook in de toekomst. Hij zal leven. Ook al is hij gestorven, zegt de Bijbel, hij zal leven. Een dagje zullen we ons geliefde weer terugzien. Degene die hun vertrouwen hebben gesteld op de Heere Jezus. Of in de Heere Jezus. En ieder die leeft en in mij gelooft, zal in eeuwigheid niet sterven. Geloof jij dat? Kijk wat ze heeft gezegd. Zij zeiden tot hem, ja Heere, ik heb geloof
dat gij zijt de Christus, de Zoon van God, die in de wereld komen zou. En na deze woorden ging zij heen en riep haar zuster Maria en stilte en zeide, daar is de meester en hij roept u. En toen zij dat hoorde, stond zij ijlings op en ging tot hem. En Jezus echter was nog niet in het dorp gekomen, maar bevond zich nog op de plaats waar Martha hem ontmoet had. En de Joden dan, die met haar in het huis waren en haar troosten, zagen Maria ijlings opstaan en naar buiten gaan. En zij volgden haar, vermoedden dat zij naar het graf ging, om daar te wenen. Soms kijken wij naar mensen hun reactie. En wij zeggen soms, dat is om dit en dit. Maar terwijl ze naar Jezus kwam. Kijk in vers nummer 32. En toen Maria dan kwam, waar Jezus was en hem zag, viel zij hem te voet en zeide tot hem, Heere, indien gij hier geweest waart, zou mijn broeder niet gestorven zijn. Kijk hetzelfde. Kijk in vers nummer 21. Dit is wat Martha heeft gezegd. Ga terug naar vers 21. Dit zijn dezelfde woorden. Kijk wat Martha heeft gezegd. Martha dan zeide tot Jezus, Heere, indien gij hier geweest waart, zou mijn broeder niet gestorven zijn. Zie je? Dat is wat zij heeft gezegd. Kijk in vers nummer 23. Kijk wat Maria heeft gezegd. Heere, indien gij hier geweest waart, zou mijn broeder niet gestorven zijn. Soms praten we de taal van andere mensen en niet de taal van de Heere. En dat is niet goed als christenen, als gelovigen. Soms praten we de taal van anderen, maar niet de taal van de Bijbel. Sommige mensen praten de taal van mensen die niet meer naar de Heere dient. Maar ze praten de taal van iemand anders en niet van de Heer. En wij zien hetzelfde hier. Kijk in vers nummer 23. En toen Jezus, 33, vers nummer 33. En toen Jezus haar dan zag wenen, en ook de Joden die met haar medegekomen waren, zag wenen, werd hij verborgen in de geest en diep ontroerd. Wat een liefdevolle God die wij dienen. Daarom moet je niet zeggen, maar Heer, ik weet, u kan mij niet begrijpen waardoor ik ga. U kan mijn pijn niet voelen. Daarom heeft God ons Jezus gegeven. En Jezus is gekomen in het vlees. God is gekomen in het vlees. Om u te laten dat u hem niet kan verwijten later. Maar Heer, u kan mij niet begrijpen. Soms zeggen arme mensen tegen rijke mensen, maar u kunt mij niet begrijpen. En omgekeerd zeggen rijke mensen, maar u kan mij niet begrijpen. Maar wat zien wij hier? Jezus kwam, zodat je niet hoeft te twijfelen, alsof weet hij of weet hij niet. Er zijn sommige religieën. Zij zeggen hun God bemoeit niet met zijn mensen. Maar onze God bemoeit wel met zijn mensen die hij geschapen heeft. De mensheid. En het is niet zijn wil dat geen enkele verloren gaan. Maar dat degene allen tot hem zullen komen. En wij zien hier toen Jezus, toen ze begon te huilen. Jezus was ontroerd, zegt de Bijbel. Hij was ook verdrietig. Jezus begreep waarin of waardoor je gaat vanavond. Het maakt niet uit wat voor ziekte het mag zijn, wat voor problemen het mag zijn. Maar als je tot de Heer komt, dan zien wij dat hij met je meeleeft. Hij leeft niet alleen met jou, maar hij wil je ook helpen. Dat is onze God die wij dienen. De Bijbel zegt ons, en de Joden dan zeiden, zie hoe lief hij hem had. Maar sommigen van hen zeiden, had hij
die de ogen van de blinden heeft voor open niet kunnen maken, dat ook deze niet sterft? Zie je soms hoe de mensheid is. Geef God de kans om te werken in je leven. Begin niet geen dingen te schreeuwen. En wat zien wij hier gebeuren? En de Bijbel zegt ons, en ze zeiden, maar deze man kan de blinden hun openmaken. De mensen die niet kunnen horen, hij heeft ze laten horen. Maar kijk nu, kan hij deze man niet helpen? Je moet nooit voor je tijd praten. En Jezus dan wederom bij zichzelf verborgen, ging naar het graf. Dit nu was een spelling en er lag een steen tegenaan. En Jezus zeide, neem de steen weg. Martha, de zuster van de gestorvene, zeide tot hem, Heere, er is reeds een lijk lucht, want het is al de 4e dag. Zie je, Jezus sprak net met Martha. Jezus zeide tot Martha, ik ben de opstanding en het leven. Ook al is wie in mij gelooft zal leven en ook al is hij gestorven, zal hij toch leven. Maar toch, wat zien wij gebeuren? Martha ging weer terug naar de oude gedachte. Het vlees wil niet dat we de Heere God moeten dienen. En dat is iets waarmee we telkens moeten gaan vechten. Niet alleen de duivel, maar onze vlees. Het hoeft niet altijd de duivel te zijn. Maar soms ons vlees wil niet. Want het vlees is niet volmaakt. Het vlees is nog steeds onder zonde. En de Bijbel zegt ons, en Martha handelde in het vlees. En de Bijbel zegt ons, ze heeft tegen Jezus gezegd, maar het kan niet gebeuren. Hij stinkt al. En wat zien wij hier gebeuren? En Jezus zeide tot haar, heb ik u niet gezegd dat gij indien gij gelooft de heerlijkheid Gods zien zult? En sommige mensen geloven niet. En daarin zien wij Gods heerlijkheid niet in onze leven. En zij namen dan de steen weg. En Jezus sloeg de ogen opwaarts en zeide, Vader, ik dank u dat gij mij verhoord hebt. Zelf wist ik dat gij mij altijd verhoort. Maar ter wille van de schade die rondom mij staat, heb ik gesproken. Opdat zij geloven dat gij mij gezonden hebt. En na dit gezegd te hebben, riep hij met luide stem, Lazarus, kom naar buiten. En kijk hier. En de gestorvene kwam naar buiten, de voeten en de handen gebonden, met grafdoeken, en er was een zweetdoek om zijn gelaat gebonden. En Jezus zeide tot hem, maak hem los en laat hem heen gaan. Sommige mensen willen dat Jezus geweldige dingen in hun leven doet. Maar hier zien wij, Jezus heeft Lazarus geroepen, maar Jezus heeft tegen de mensen ook gezegd, maak hem los en laat hem heen gaan. Sommige mensen willen dat je altijd in de graf blijft. Maar Jezus wil dat niet voor u vanavond. Jezus wil dat u een overwinningsleven hebt. Jezus wil dat je een overwinningsleven moet gaan leiden. En het maakt niets uit door welke storm je vanavond gaat. Jezus wil dat je eruit komt. En dat je hem vertrouwt. En de Bijbel zegt ons, Lazarus kwam eruit. Omdat Jezus gesproken heeft. En als Jezus gesproken heeft, dan moet je hem gaan geloven. Lazarus geloofde in de Heer. En wij zien, Jezus heeft gezegd, maak hem los en laat hem heen gaan. We zullen hier vanavond stoppen. Maar als u de genade van God wil ervaren in uw leven, de kracht van God zien in uw leven, moet je je vertrouwen gaan stellen in de Heer. Soms zijn er die momenten waarin je gedemotiveerd raakt. Maar blijf de Heer dienen. En Hij zal je helpen. Hij zal je uit het graf halen. En Hij zal je het leven geven die u verdient. Dus we eindigen vanavond. Blijf op de Heere God vertrouwen.
Laat er geen twijfel zijn. Soms zullen de twijfels daar zijn, verwinning geven. Geloof in hem, gelovige. Hij is de echte God die wij dienen. Hij is een God die handen heeft, voeten heeft, ogen heeft, oren heeft. Hij is een levende God. Hij is geen God van een beeld. En hij is niet op een stuk, op een tafel, ergens in een hoek. Nee, je kan tot hem komen. Elke moment, elke tijd van de dag. En hij zal je helpen. Hij wil niet dat je pijn voelt. Daarom zegt hij, kom tot mij. Kom tot mij. Kom, laten we dienst gaan eindigen.